This program is brought to you by Thai Vision Media, helping Stokvels and burial societies reach their goals. Welcome to Gizaka Stokvel Insights, a show that explores how Stokvels and burial societies strengthen our communities and help members to navigate economic challenges. If you have any questions, our experts are here to assist you. Please do send us a voice note using the number on your screen. You can also email us at info@thaivisionmedia.co.za or connect with us on social media. Now this week we shine a spotlight on Siyazana Stokvel, a group that is committed to tackling social challenges, addressing unemployment and empowering young people. Please let's take a look. I'm Maria Mahels. Ik blij hier zo. Gigi Ground Missionville. I'm part of the Siyazana Club. Ik is van de Siyazana Club. Ons gooien op elkaar elke maand, waarvan elkeen van ons is 10, waarvan ons elkeen R500 per maand geeft om elkaar te helpen. I'm Leanne. I'm a local resident, but also I'm part of the Siyazana Club. This club also, it assists a lot of young people. The thought is, or the emphasis is to assist a lot of young people. People like us that is unemployed. Due to the social ills, that is unemployment rate is high, the crime is right. You see a child here being pregnant at a teenage age. Hi, my name is Maureen. I stay in Missionville. I stay in Missionville since I was born, but I didn't born in Missionville. Life is good. Life is good if you have opportunities. Like I didn't finish school. I left school in grade 11. So I would like the others that's coming and learning from me to finish matric, go to universities, become something in life. So, terwijl ons baie goed het wat ons kan doen, met die bietjie geld wat ons inkry, het ons koppe by mekaar gesit as vrouens hier van die straat en van die omgewing. En toen ons besluit om elkaar te helpen, is om iets voor elkaar te doen. Om geld voor elkaar te geven, zodat ons op het einde van de dag, elke keer wanneer er die ene beurt is, voor hem kan iets kopen, zoals voornamelijk zoals grootgoed, zoals huisraad, waar je niet kan makkelijk krijgen, waarvan je niet makkelijk kan aankomen, als het makkelijk om één ding op een slag voor jou te kan kopen. Sometimes krijgen we opportunities in Missionville. Van de council af, zelfs ook bij de care center. Is als er opportunities uitkomen, like plumbing, electricity, spy opportunities dat kunnen ons naartoe gaan die wat niet school klaargemaakt heeft. Maar als altijd iets in het leven wat de mens terugdrukt en niet laat te goed toe gaan wat je moet bij wees. So voor mij het leven is, sometimes is het unfair, sometimes is het leven alright. Het is belangrijk dat de jonge mensen ook in onze klappen getrekt. Want ik voel het belangrijk dat die jonge mensen kan weten, hulle kan op hun eigen ook iets doen. Hulle hoeven niet met hun lichamen te spelen zoals het vandaag aangaan met onze jonge mensen. Om prostitutie te wezen. Maar hulle kan die beetje geld wat hulle heeft, kan hulle meer maken. Ons helpen hulle om te leren, om verantwoordelijk te raken, om te weten, je kan op je eigen voeten staan en je kan voor jezelf goed te doen. Culture saving, how will you be saving? Where will the money come from to be saving? Because when you speak about saving, most probably your money will come and it will go. Savings, we get to be taught about saving, but what will you be saving for? It's from hand to mouth. That is how we're living. Like I said, unemployment rate is very high. The money that you get, cost of living, is higher than the unemployment rate. I don't save money because I give my mother, if I have a job, I give my mother money. And I also stay on my own. So I buy some stuff in my house, also food, clothes. That's why I don't save money. Dan is het belangrijk, omdat als je werkt, no jobs, de werk is schaars. En als bij drop-outs die klaargemaakt het met die school en hulle sukkel om aan die school te komen. En
Die omgewing waar ons bly is baie aan die agterpunt, is baie armoedig. Daarom moet ons probeer om die beste daarvan te maak. Dus hoekom ons voel dat ons wel meestal van die jong mense betrek om 'n beter lewe te kan bou. Maar selfs groot mense ook, enige een is welkom. Dit gaan nie oor ouderdom nie, om mekaar te kan help. So kan ons die kinders help, sodat die kinders van die groot mense af kan leer om verantwoordelik te wees. Auntie would always spiritual. She will tell us, if you don't start saving now, you don't know what your tomorrow will be. But knowing us, she will always tell us, even that you save your 2 rand that I told you to save. But how are we able to do that? It's unfortunate that our money comes and it goes out the same way. Yes, sometimes we're reckless with our own money, but it's my mother that needs that money also. Sidila njani ngemali yethu? So thina siye sithathe ucash simnike umuntu ngocash. My mother always tells us, if you want something in life, you must save for it. Don't eat everything now, but we as children, we don't listen. So now, if I ever work, I maybe for 2 months, I save money, then I buy myself something that I see in the shops that I want, and after that, then the rest, I spend it on myself. My droom is dat onze jong mensen op een beter plek zal komen in verloop van tijd. Because it's very hard now, especially for dropouts and young ones who didn't have matric. So, ik zal like om te zien dat zo'n jong mensen komen iewers in de jaren wat komen. Dat hulle een beter toekomst zal hebben als wat ons zelf gehad het. Want ons het nie die voorrechten gehad wat die jong mensen nou het. Als baie voorrechten voor die jong mensen, maar baie van hulle weet jy van nie. En baie kan het nie kry nie, omdat hulle nie matriek het. Maar ons vertrouw dinge soos die tijd loop, sal dinge verander en die jong mensen sal bewus raak van wat rondom hulle aangaan. A compelling look at how a community is changing lives through financial unity. True to its name, Siyazana, meaning we know each other. Please stay tuned for more. We will be back on Kizaka Stokvel Insights.